Dat is niet te horen, man. We staan hier in het vispaviljoen, achter de coulissen van 5 keer 11 jaar carnavalsvereniging de Loverman. Vanavond hebben we optredens van de WW-band en Rowwen Heze. En we hebben hier een bekende man van de WW-band Bios. Dat is Henk Merry. En we gaan even met hem kallen. Hoi, hier staat Tom achter me gezet. Hij wil het niet bekend maken. Maar we zien hier een chique foto. En ik geloof dat dat de foto is die Henk niet gezien heeft. En dan Pak hem even close. Waar? foto. En hoe lang heb je dat ding? Is het er nog nu? Volgens mij is het nog niet zo lang. Staat het nog niet? Ik mag de vraag stellen. Oh, sorry. Moet ik een helder kallen, want dat durft je niet. Dat is niet. Wat we allemaal kunnen lezen. Nee, ik kan ze lezen. Ja, gelukkig wel. Proficiat. Dank je. En gewoon even een korte reactie van wie het getrouwde leven bevult. Wat is een Loek Frohwein? Dat is nog niet gezorgd getrouwd. Loek, dit is zaak. Maar dan moest ik hem helder kallen, want dan is het meteen op de... Oh, ik zag in zo'n video. Ja, de foto. Nee, Een korte reactie over een paar dagen. En in de kiosk en zo. Een paar dagen, ik ben gisteren getrouwd, man. Ja, de ganse dag. En in de kiosk. Gewoon dat. De koud, er wordt dubbel glas van in de dagen gekomen. Grappig veel, hè. Dat is grappig. Wordt nog open. En de garage wordt nog niet verdig, eronder. Er stoppen nog sneulen in. En we gaan zelf met douche geslapen. Oh, jongens. Iets, nou, ja, precies. Zeg, en Hij stelt de vragen. ja, maar ik wou toch even vragen dan. Of dat ze vanavond even goed kunt optreden nu ze getrouwd bent. Hé, hey, kom, ik stel de vraag. Ja, twee. Kunt ze toch optreden nu ze getrouwd is? Is dat dezelfde vraag wat zo stelde? Nee, hij zet het in het spaat. Dat is iets anders gesteld. Nou, ik moet zeggen dat ik toch mijn ouders moet bedanken dat ik hier nog kan staan en kan optreden voor carnavalsvereniging Buchte, de Overman en zo'n karren erin. En dat ik bieden het hart deed dat ik hier als getrouwde man mag spelen. Hou je leven als vrijgezel gestangen, maar ja, de wens wie in het leven gaat, we kunnen het niet allemaal hebben zoals we het graag willen. En daar wou ik het bij laten. Heb je nog voor? Wat kost nu een wasmachine? Die hangen of wie aankomt? Die horen. Die hangen zijn gekocht, maar is de service Nou, oké, dit wordt het gesprek met Tom Merry. Tom, bedankt. En wakker. Dank. En wakker. Weet je wat de vraag is? Wies? Ja. Hallo Wies. Is het woord dat ik morgen prinses bent? Ja, ja. Wies! En wie staan we samen dan op? Die zijn hartstikke leuk. En is dat de prins van die? Dat is de prins van me. Dat is de prins. En daar bedoel ik hier. Dat zeg je niet. Ja, Shit, wat doe je zonder dan? en er komt weer uit.
now gonna do song that's gonna Willie gonna.
Wie bent het optreden erop zitten in dat zwart zo'n zondag. Alle kinderen even echt heel ploeskijken van ons. Exclusief voor deze jubileumman. Rechtstreeks in de uitzending. Tom Heze en zijn zee. Hij stelt de vraag. Ja, wat de kosten daar genoeg. Ik stel de vragen niet. Tom Heze met zijn zeer charmante echtgenote. Op het oorlogsvereniging niet, maar... Ik zal even herhalen wat net de ganse zaal gezongen heeft voor Viviane, mijn vrouw. Lekker wief, lekker wief, lekker wief, lekker wief. Moet stil blijven staan. Lekker wief, lekker wief. Maar dit zijn bewegende beelden. Ja, ik en dan zie is het. het stichtbeweging, beweegsbeweging. Ja, dat is goed. Ik ga even naar de andere kant. Jongen. Viviane, ik ga ze even de groeten doen. Een groet aan iedereen die dit ziet. Adios. Kan niet, met zonder een probleem hangen. Ja. Een beetje terug. Nee, je moet er een beetje. Oké. Dat is goed. Oké. Mag zo'n taak hier? Helder. Oh, dat is jouw taak hier! Saxofonist van de Windland. Twee saxofonist. Twee is nog gedaan. Dit is gestold. Oh, dat is het. En dat is toch moeilijk? Want de hele film is echt zo moeilijk. De eerste speelt dat maar heel moeilijk. Ik heb niet over, dat is wel niet gespeeld. Ik kan niet. Dagelijks komt hij in lessen. Een boodschap aan het publiek. Ik zou zeggen, dank ze door Buchte. Dat is een prachtige stad. En een hele mooie optocht. En de merk en de trainers. Ze vinden het fantastisch. Ja. En sowieso Buchte goed op de ervaring. De hele zon. Ja, dat speelt er zo goed. Ik vind het wel weer. Dat stond er nog één voor. Dat was de wasmachine vroeg. Ja, dus festival zonder bommen. Zonder bom. Zonder bom. Nou, dat waren 300 keer. Dat is hard wel leuk. En we zitten op de zolers. Dat is de schoolse website. Dat is het gedaon. Niet zo. Geloof me, die kwaliteit. Oké, volledig genoeg. Ja. Dat is dat willen we doen. Is it a